Agui, friebloedje op, wanneer is brozen zide. Ja, jongens, wees gaan naar een microfoon, hè? Het is misschien het opvalt, maar is dit reurde op. Het is een oren microfoon, dus die klinkt misschien ook wat oors. Ik hoop dat het beter klinkt natuurlijk. Dat zou echt ideaal zijn, dat het beter klinken zou. Dat weet ik op dit moment net, maar ik denk het eerlijk zijn wel, want het is wel een heel mooi dingetje. Het grappige is trouwens echt, dat is van, ja, de microfoon in de hand, maar het is een soort van, dit is een raar. Wat is het met die man? Maar goed, er zit een zender op de microfoon, dat is eigenlijk het idee. Dit zit heel heeg. Maar kerst door de hele stad in het chat, denk ik. Wat zei je toen? Gaan we er een in? Die kennen wel in, hè? Dan kennen we de camera. Zo het werkje. Vast wel. Leuk om te jongen naar een nieuwe video van de Frieske Vloggen. Op dit moment zitten we in een attractie. En we zullen zo het goed is de lucht in. Om vervolgens vanuit de lucht heel jou te oersjen. Vanuit deze prachtige attractie waar ben ik heel positief wezen had. Omdat ik in die zijn dat ik heel positief wezen zoals in kermisattractie. Dus dan doe ik dat. Want Ritje hebben we vergeet gekregen van deze attractie. Van een man van de attractie. Dus niet verkeerd willen we deze attractie. Niks, hè? We gaan een volle muil, joh. Nou. Daar gaan we, jongens. We gaan de lucht in. Harre jasses. Ik vind wel een beetje heeg, ja. We gaan draaien. Ik kan het draaien en ik nog even aan. We hebben net een zwier, jongen, voor dit spul. Met mij net een zwier. Serieus, dat doe ik. Wat verdorie, hij. Kerst wat zin in? Ja. Wat verdikke, ja. Waar de gebed al. Zie daar gaan we weer. Wat verdorie, hij. Jasses. Weet net, Bram. Het leukste er nog wel aan ook. Wat een leuke attractie net. Vergees, ja. Godverdomme. Ik weet het net, jongens. Ja, oh, de hou prachtig. Ja, draai je een beetje. Ja, draait je wat, hè? Wat verdorie, man. Ik heb ze maar recht houden, joh. Nee, je vindt hem Die is net recht houden. Je zei dat dit terug. Ah, ik heb het mooi zijn. Mooi uitzicht, jongens. Als de draai wat voor lief neemt, dan als het mooi uitzicht. Nou, jongens, het is geweldig hier. Het is een prachtige attractie. Het draait mooi naar rond. Dan heeft een beetje uitzicht hier over de stad. Er zijn wat razende mensen in de buurt. Wat wil je nog meer? Huh? Thank you, sir. Welcome, thank you. Alsjeblieft. Ja. Great. Oh, drink op niet. Ja, gaat goed. Nou, even een recensie hier over het prachtige ding. Waar mij is het heel lucht in is. Als het een heel mooi. Wat is het? Ja, ik ben een beetje duizelig. Het draait heel mooi in de ronde. Maar als daar net voor al te volle moeite maar hast een prachtig mooi uitzicht over het prachtige layout heen. Geweldig. Je kan heel kermis zien. Je kan daar mee toe zien. Je kan wat doen aanval zien als goede heen haast. Ik kan het zo best heen, dus ik zeg het net. Geweldig. Ik ben natuurlijk Fries, dus ik zeg geen kermis, maar dan zeg je ook merken. Dit is nou de merken. Een groot verschil met een merk. Die hier roze is. We hebben hier een hele leuke attractie, de breakdance. Volgens mijn vriendin mag ik daar nog in met een van de band. Want die was snel een raar van uit zijn stiltje. Zul je deze meneer misschien kijken op een kermis West? Hallo meneer, wat vind je van de kermis? Nee, ik ben niet bij de kermis. Ik kom net van het station af, dus ik loop even naar huis. Je komt net voor de kermis? Nee. Nee. Geen zin in? Nee, ik ben koud voor. Oh ja? Ja. Maar je kent net de oudwijs van de kermis toch? Maar ik herinner aan mijn huurstaar. Hoi. Nou, we net zijn kermis man, we net zijn kermisig. Niks op met de kermis. Hier. Hallo mevrouw, je komt hier voor de kermis? Je komt hier voor de kermis? Ja, En wat is jouw favoriete attractie? de breakdance. En wat is er zo leuk aan een breakdance? Weet ik niet, ik vind hem gewoon leuk. Wat zei het? Ik vind hem gewoon leuk. Het is gewoon leuk. Ga je er nu weer in? Ja. Nou, super. Succes dan, hè? Dankjewel. Oké, hoi. Wat zei het? Wist u het nog? Dat ze me gevregen hebben dat ik een gabber was. Oh, ja. Dat zie ik. Oh, is dat? Dat zie ik. Er is nog steeds een gabber, dan? Dat ben ik nog steeds. Jawel. Ik ga hem zien op media. Ik ga hem zien bij mijn vriend Wilfred Carotes. Hij is geen gabber. Hij is gewoon een dikke Wilfred. En wat voor gabbermuziek vind je leuk dan? Alle gabbermuziek. Allemaal. Behalve Ain't No Party Like an Alcoholic Party. Dat is not... Ah nee, grapje.
Ik zou zeggen, dat is een hele vest toch? Ja toch? Ik heb je herkend man, ik zie je staan. Ik denk ik moet even laten zien dat ik er nog ben. Weet je? Ja, wees, ja. Ja toch? Ja is. Ja, leuk man, nou. Zet hem op, hè. Yo. En veel succes vandaag. Ja, dankjewel, doe ik, hè. Gabbers, zijn we stil nog? Wat hoor zo? Hoe die is het nou zo? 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 Ja, het kan, hè? Het kan. Nou, goeie meneer. Zit er een mooie attractie voor jou bij, of niet? Het is altijd weer gezellig, hè, die kermis. Ja. Van vroeger uit al. Dus, ik heb er veel op gespeeld. Ik heb er een jaar op gewerkt. Oh ja, je bent echt een kermismedewerker geweest? Ja, met een patatkraan. Heb ik een jaar gedraaid. En dat was wel gezellig. En wat is net voor jou dan de charme van de kermis? Ja, omdat je van je kindertijd daar niet meer te weet. De kermis was voor een kind altijd al gezellig. En ik mag er nog graag zo even naar kijken. Kom je ook nog wel eens in een attractie dan? Nee, dat wil niet meer. Dus. Mijn loopafstand is nog zo'n beetje 20, 25 meter. Dus dat gaat niet meer. Snap ik. Als je nog in een attractie mocht, in welke zou je dan willen? Oh, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. In deze heren? Nee, die niet. Ik heb hoogtevrees, dus... nee, zo gek ben ik niet. Nou, prima. Ja? Ja, nog een gedij nog. Dankjewel. Jullie ook even een succesvolle dag. Dankjewel. Goed zin. Hoi. Nou, zou je ook wel weer in de Booster Max willen? Fucking goud, echt niet. Nee, ik vind het wel eng om daarnaar te kijken. Dus ik waag me daar absoluut niet aan meer. Hij heeft hoogtevrees? Nou, hoogtevrees. Kijk, als ik zo jong was als deze jonge dames en heren, maar had ik geen hoogtevrees. Maar ik kom nu de ladder niet meer op. Oh nee? Nee, echt niet hoor. Ben er nog hoorattracties hier, weet je wel, misschien niet beginnen? Nee. Niet meer aan mij besteed, ik doe het niet meer. Ik vind het hartstikke leuk dat ze enthousiast zijn, maar ik laat het mij voorbij gaan. En wat is net voor jou de charme van de kermis? Nou, vroeger was het charme dat je er wel zo'n leuk vrouwtje kon ontdekken. Hè? Nee, je ging achter een vrouwtje aan, hè? Maar ja, dat hoeft niet meer, hè? Ja, dat was die vroeger op een kermis. Ja. Ik woonde toen in de buurt van Cambuur en daar is ook een kermis. Heel oud. En dat was altijd druk bezocht uit de omgeving vaak, hè? Dus het was altijd een feest. En pro de succes gewoon dan? Of, Nou, ach, daar praten we niet meer over, hè? Die zijn allemaal ook heel oud geworden. Nee, maar dat was wel succesvol. Ja. Nou, mooi. Ja. Dat was gezellig. Ja, nee, zeker. Nou, Nou, dan hit je er nog maar een van. dat doe ik ook even. Blijf me maar heel even hoor. Oké. Goed zijn. Hoi. De Booster Max. Ja, wat is het? Hallo, hey, goeiedag. Oh, ik ga je wel eens eerder interviewen, net. Ja, dat klopt. De vorige keer die interviewde, toen weer er iets met een diertje in hier of zo. Ja, er zat een beestje in mijn haar. Ja, maar iedereen zegt er was luis, maar was geen luis. Nee, natuurlijk niet. Nee. Luizen met vol liedsen, die is juist net. Wat? Luizen met veel kleiner, die is juist net. Ja, dat klopt. En wat brengt je meer op een kermis? Ja, we hadden niks te doen en de kermis is wel leuk. Dus... Ja. Alleen Ja. een beetje duur. Wat zei je? Beetje duur. Ja, wat kost een attractie? 4 euro of zo, denk ik. 4 euro. Ja, ik zou deze achter mij, de Booster Max, kost 7 euro. 7 euro? Nou, dat doe ik niet. Ja, dat is te duur. Nee, is dat te duur? Ja, dat helpt van mijn geld weg. Nou, een dure hobby inderdaad, die kermis. Ja, klopt. Heel duur. Misschien even 1 keer voor de kick. Ja, dat kan wel. Dat is wel leuk. Nou wel. En jij dan? Bulk jij van het geld of niet? Ja, ik heb sowieso geen geld. Dus ik betaal. Het wordt vooral kijken. Ja. Is het nog een beetje gezellig hier op de kermis? Ja hoor. Heel gezellig. Nu wel rustig. Wat hè? Het is nu echt best wel rustig. Ja, het is wel rustig inderdaad. Maar dat komt misschien nog, hè? Ja, ik hoop het wel. Ja? Ja, anders is het heel saai. Snap ik. Ja, Nou, prima. Ik heb niet veel meer te vertellen verder of niet te vragen. nee, ik ook Jij wel? niet. Nee hoor. Jij? Nee, eigenlijk niet. Nou, prima. Dan tot de volgende keer weer, hè? Oké, hoi.
€100 jongens. Het is €100 om je de booster max in te maken. Tekst en €100 hoor. Dat is inderdaad, als je veel best om je met 14, 15 jaar, jongen. Ze voel je heel diep vroeger net, hè? Voor €100, dan moest je nog 3 of 4 uur van werken. Wat? 3 uur, 4 uur van werken bijna. Wat verdikke me. Nou, ze weten weer dat er zijn naar je hoedel had. Goeie meneer, mag ik je wat vragen? Alweer? Nou, ik weet maar naar je hoed nou. Dat hang nou op. Dit is hem? Dit is hem. Maar dit is nog niet de Stetson, hè? Oh nee? Nee. Die is onderweg, hè? Dus de Stetson die had er wat moeite mee. Ja, nou, ik had er geen moeite mee, maar hij moet maken worden, hè? Kijk, want deze kan je ook zien laten, hè? Deze is officieel in Australië gemaakt, hè? Oh, dit is echt een Australische hoed. Ja. Shin, a squashy hat in the back, genuine cattle leather. Oh? Hey. Is hij mooi of is hij mooi? Dit is een heel mooie hoed dit. Maar waarom hou je dan nog in nodig? Kijk, een Stetson heeft een hele andere vorm, hè? Kijk, die heeft de zijkant omhoog staan. En dan zit daar weer een band omheen. En daar zitten wat kleine veertjes tussen. En dat is zo verschrikkelijk mooi. Kost een procent, dat heb ik vorige week ook al uit. Tussen de 200 en de 300, maar moet kennen, hè? Maar voor sparen, dan is het geen punt. Ja, toch? Maar is het net hartstikke heat op begonnen, maar dit waren een hoed? Nee hoor, ik heb er niks meer last van. Dus, nee, bij genoeg. Dan wacht ze nog, dan van week al, hè? Nou, zien we elkaar weer, hè? Zien je dan de Stetson wel? Nou, als je mij dan mag je hem zo zien, hè? Dan ben je nog. Nou, best nog, hè? Ja, hetzelfde. Hoi. Is dit een BMW? Is dit een BMW? Ga je een BMW motor? Motor niet, maar wel een scooter. Maar dit is toch geen BMW, toch? Nee, ze waren vroeger wel, maar nou niet meer. Alleen die plaatsjes wel. Je gaat weer BMW-logo's op je scooter zetten. Ja, tuurlijk. Waarom dan? Dit is gewoon de enige echte die hier nog een beetje rit. Dus, maar dit is dan net officieel een BMW-scooter, toch? Nee. Maar BMW maakte vroeger wel scooters. Ja, BMW maken wel scooters, maar Johin hoopt dat ze dan scooters maken en je had ik gewoon een logo van BMW opzetten. Gewoon een logo, dit was een logo uit een auto weg, uit de sloopauto. En die zat dan mooi in dat folie. Nou, ik kon er zo opleggen. En ik weet er ook niet meer af. Die tweede scooter, precies dezelfde. Alleen ik heb dat voorfront en alles. En dit heb ik gewoon over laten zetten hierop. Hé? Ja, zo. Maar hetzelfde BMW-logo. Ja, nou ja, met BMW-logo. Deze voorste. Die kan je zo weer overzetten op zo'n scooter weer. Dus ja, dat heb ik ook. En dan begin ik te knoeien, dan heb ik een zin in. Nee, snap ik. Nou, het ziet er mooi uit, ja? Ja. Ik al is geen BMW. Huh? Nee, prachtig, hè? Nou, best nou. Succes, hè? Je bent eerst in de auto, ja, dat denk ik ook, ja. De enige echte, hoor. De enige echte, ja. Nou, succes, hè? Sorry? Het is wel een Amerikaanse, dit. Is het een Amerikaanse scooter, dit? Hoe kan je dat zien, dan? Het is, hij is laag met lang blok. Oh, zijn net miles, miles per hour. Die andere binnen hoger. En dan zit die tankerij zit daar ook onder de burger zit. Maar hier zit hij daar. Tank zit daar? Ja. Wat zit hij? Hier, de stangers zit ik ook. Zo, ja. Nou, mooi. Ja. Nou, succes er nog maar even mee. Ja, nou, goed zien, hè? Hoi. Leuke journalist aan deze video. Op een kermis. Binnenkort even een liedslagje in de Westen. Natuurlijk volle meer te ontdekken hier. Dus ja, als de worst krijgt wat zelf. En dan hier vanzelfs. Doe een toekomst omheen. Abonneer die en dan tot de volgende video. Geweldig.